Het derde deel van Vlodder komt eraan. Hoe kijk jij terug op de afgelopen jaren? De afgelopen jaren waren ontzettend leuk. Echt veel plezier gehad. Want we praten over 1986, hè, de eerste. Dus 9 jaar geleden. Ja. Je hebt 9 jaar met dat mens geleefd. Ja, maar on en off. Hè. Ik bedoel, er zitten wel heel wat jaren tussen ook. Dat we er niks mee deden. Wat is de grootste verandering tussen 1986 en 1995? Wat is de grootste verandering? Ik weet niet of er nou zo vreselijk veel veranderd is. Ja, je raakt natuurlijk steeds meer vertrouwd met de persoon en de anderen ook. Dus het is er steeds meer. Ik denk dat je dat wel ziet, dat het een vrij hechte familie is. Het komt ook door al die televisieopnames, waardoor je er veel langer mee bezig was. Begrijp jij het succes van de familie? Psychologie van de koude grond. Ik bedoel, de familie Vlodder doet allemaal dingen die men allemaal ook wel eens zou willen doen, maar niet doet omdat er nou eenmaal regels zijn die dat verbieden. Ma, als oudste zoon heb ik de plicht om u te behoeden voor een misstap. Dat is goed, jongen. Het lijkt me ook een rottrap, vooral met zo'n jurk aan. Nee, ma, ik bedoel iets anders. Is het nou wel verstandig om met zo'n stuk straatmeubilair te trouwen? Bedoel je Robbie? Heb u het goed overdacht, ma? Ik bedoel, het is toch een hele stap, zo'n huwelijk? Waar bemoei jij eigenlijk mee? Met uw geluk, ma. Op uw leeftijd moet u niet nog eens ringen gaan uitwisselen. Jongen, heb ik me ooit bemoeid met al die meiden die jij elke keer je slaapkamer insleurt? Nee, ma, maar... Dit is misschien mijn laatste kans om zo'n fantastische vent te krijgen. Dus als jij dwars gaat liggen, kan je huissleutels inleveren, begrepen? Ben jij nou blij dat het afgelopen is? Blij is het woord niet. Ik vind wel genoeg zo, eerlijk gezegd. En wat dat betreft is het goed dat het afgelopen is. Maar het was ook heel leuk.